Je wat hel je? Ja, ik probeer het af zelf. Je maakt het nog 30 kilometer in 12 uur. 34 kilometer. Nou, in 12 uur dat hele boel, hè. Oh, geen dag. Want je bent de allerlaatste, hè? Ja, maar ja, goed toch. Maar toch in de laatste wezen zelf. Maar wil het net tijd om auto te stappen? Oh nee, ik ga nog even trooien. Ik wil heli. Ik wil heli. Ik wil heli. Maar je zit ik wat scheef op een fiets. Ja, maar ja, dat is mijn heupen. Ik heb al lang een verkunstheupen. Zitten die er wat scheef in? Nou, ze met de ene, ja, dat zit net helemaal goed. Maar fietsen, ze met, dat is wel wat. Ik kan beter wat fietsen rennen. Even wachten, meneer. Meneer, even wachten. Wil je even wachten? Ja. Even wat? Even Ja. mee, ja, even nog wat. Wij krijgen contact met het bestuur. En die heeft ze nu gezegd, wij mochten jou net meer gaan letten. Want jou heli dit net, want het is namelijk zo. Het is nog 10 minuten voor 11 en je moet er nog 30 kilometer. Ik vind het nooit. Je mag je wel terug. Je mag je wat erop fietsen, maar tolenvoeren is de tolenvoeren. Als jouw kwartieren tol binnenkomen, krijg je geen medaille meer. Nee. Nou nee, dan pech. Ik ga een bol uitfietsen. Daar heb je ook gelijk aan. Ik heb een medaille. Ik fiets rooien. Oké, Dan oké. ben je een medaille. Oké. Ik vind het jammer Ja. dat je een medaille krijgt. Nou, het beste. Dus je ging het dan maar achterom? Ja, we hebben besloten dat wij erachter blijven. Het is, nee, ik vind het net verantwoord om helemaal in te gaan. Nee. Stel je voor, hè, wat er wordt gebeurd, je gaat net een lekkere nacht in, denk ik. Nee. Ik lees op bed en tegen ik ben zo erbij. Ja, hè? Ja. Ja, dat kunnen we net op de zak komen. Nee. Waarom stap je net gewoon uit? Nee, ik snap net al. Ik fiets ik naar een vriendje daar straks. Een friendship? Naar een vriendje daar, ja. Maar waarom mag je daar nog in? Hè? Daar kom ik wel uit, vriendje. Dus dan mag je nou helemaal naar huis te fietsen. Nou, helemaal. En wachtte ik hier op jou in Bolzert? Nee. Helaas het met die hier op mij. Ik net die friendship? Nee. Ik ben niet mooi een broer van mij, nou zit mij. Die met morgen weer aan het werk. Dus ik ben die laat op bed. Ah, heren. Ja, goeie jongen. Ah, goeie. Je zit hier nou als laatste?
Ja, het is wat mooi waar, no? Ja. Ja, het is noffelijk buiten, hè? En het is nou mooi waar, dus we moeten meewijzen. Ja, daar. Daarachterin, daar komt nog geen om. Er komt nog hier aan. Nou, nee, mooi te leven. Het is toch toch hoeren geweest? Ja, het is toch hoeren geweest. Dat ben je een fietser, joh. Ja, we worden 15 voor, dat is juist daar. Ja, dat zo. Jawel. Je dat de laatste? Ja. Zullen we zijn taai ogen? Ja, we gaan ze daar, joh. Ja. Nee, dat is hier dan, hè? Ja. Ik mag u niet meer laten gaan. Het is 12:30. Nou, dat vind ik nou, zit me. Meneer, ik heb orders. Ik fiets wel gewoon terug. Ik ben, Wilt u dan even 5 tellen wachten? Dan ga ik even in overleg nog met het bestuur. ja. Als u nu in de bus stapt, dan krijg je nog een medaille. Doe je dat niet, dan krijg je geen medaille en deze wordt niet geregistreerd bij de andere ritten die je hebt gemaakt. Dan maakt het maar even. Daar ben je. Ja? Oké. Zo. Bij mij zit er verder geen punt van. Ik zal jou de medaille, Jan, want ik hong het jou denk ik om. Oh ja, want die hoek. Uiteindelijk wel, denk ik. Maar ik zal hem je, Jan. Oh, Kijk eens even. Nou, ik heb het toch verbracht en ik heb een medaille nou. Ja. en ik hong het dan. Nou, hoe ga je nou in de hoer staan? Ik ging wel op een fietsje. Nou, ik weet niet of dat wel maat. Ja, Hoe ben je al in Balzert komen van een man? nou op een fietsje. Ook op een fiets. Ik heb een fiets. En jou rieden nou weer, willen nou naar Fransie, daar rieden weer op een fiets. Oh, Ja, dat wordt wel een probleem, denk ik. Is ik, ja? We nemen uw verantwoordelijkheid en wij brengen jou ik naar thuis. oh nou, dat is niet goed. Nee, dat weten we wel, maar wij vinden wel dat het mag. Ja. Dus we doen dat even. Ik vind het even. Ja. Even. Maar goed, het is ook het hier vrienden, misschien ook het hier voor jou met u binnen. Ja? Ja, zeker. Maar ja, dan krijg je in elk geval maar een goede gemoedsrust erbij. Dan kan ik maar een goede gemoedsrust erbij. Ik neem even een echte zonnema en een sleep om het leven, jongen. Ja, het komt wel goed.